gisteren, toevallig, dachten we het opnemen, Ja. ben ik daarheen gegaan. Felix gepakt, naar Scheveningen gereden. Eerst gewoon even gaan zitten, gaan kijken naar dat ding. Ik denk, hey, het is fucking hoog, man. En toen zag ik nog mensen springen en toen dacht ik van, jongen, ik moet dit wel gewoon doen. Man. Tuurlijk. En het lijp is, ik heb natuurlijk van jou een motorhelm geleend. Ja. Waar ik die GoPro aan kon bevestigen. Dus ik heb alles first person heb ik gefilmd. Dus uiteindelijk, ik mocht in dat ding. Ja. Ik ga die hijskraan naar boven en ik sta bovenaan. En hij zegt op een gegeven moment van, ja, ga maar. Ja. En toen dacht ik, fuck, kijk. En ik kijk naar beneden en het is echt tering hoog. Ja, man. Maar je weet dat er niks gebeurt. En alleen alles soort van, je hebt gewoon fight or flight, je hebt gewoon adrenaline. Ja, ik denk, wat gaat er gebeuren? Wat gaat het soort van... En je weet niet hoe je je voelt. En ik heb tegen mezelf gezegd van, op het moment dat ik ga aftellen... Want dat weet ik van vroeger, van skateboarden en zo. Op het moment dat ik ga aftellen, dan moet ik het doen. Zeg maar, als je aftelt en je doet het niet, dan werkt dat hele aftellen niet meer. Maar als je gewoon altijd tegen jezelf zegt, op het moment dat ik ga aftellen, dan doe ik het. Dus ik ga ook niet eerder aftellen dan ik denk van, oké, nu ben ik er klaar voor. Dus ik sta daar boven en ik zeg, oké, 3, 2, 1... Het was, die hele angst was eigenlijk totaal onzin, want het is helemaal niet zo heel heftig. Nee. Het lijkt best wel heftig. Het is helemaal geen klap of zo als je beneden bent. Valt gewoon heel vloeiend naar beneden. Je bounce 3 keer, het is 30 seconden en het is over. En de hele week excitement had ik gewoon puur door dat. Ja. Maar wel fucking vet.